het paard nat werd, interesseerde hun minder. Want het paard was een maanpaard. Maar de coupé was hun eigendom. Een grote stad, een stille gracht, een deftig huis met horren. Een livreiknecht, het is de pracht, met bakkenbaard, geen snorren. Die staat te buigen voor de deur en uit de vigilante stapt met een lachje en een klap de Franse gouvernante. Mevrouw ontvangt haar in het kantoor, mamselle maakt een référence. Mama stelt haar de meisjes voor, Mimi, Fifi, Hortense. Papa zegt heel de strijd, bonjour, maar achter zijn couranten zit hij als kenner op de loer voor de Franse gouvernante. Tussen het slaapvertrek der juf en het boudoir der meisjes, daar zingt de oudste zoon sentimentele wijsjes. Er klinkt verliefdheid in zijn stem van Wim de elegante. Niet voor de zusjes, maar voor hem is de Franse gouvernante. Als straks mamselle zich toiletteert, staat Frans en Frederik buiten. De tweelingen die door het sleutelgat de Marseillaise fluiten. De vrouw is reeds het zwakke punt voor deze jonge kwanten. En strakjes spelen ze kruis of munt om de Franse gouvernante. En de andere morgen aan het ontbijt, mamselle die is nog boven. Dan komen de jonge meisjes los. Oh ma, u kunt het niet geloven. Ze draagt een onderrok van zijn. En u weet wel, met kanten. En een opengewerkte nachtjapon, de Franse gouvernante. En als ze er bad genomen heeft, dan parfumeert ze haar armen, haar schouders en haar hele hals met violet de palmen. Papa zegt, zulke praatjes zijn unladylike, gênant. Maar ondertussen denkt hij fijn, zo'n Franse gouvernante. En Wim en Frans en Frederik, die zitten erbij te gnuiven. En ieder denkt, als het lukt, zal ik me eens op mamselle gaan vuiven. Kortom, het hele huis loopt op de geestige, pikante, modieuze en verleidelijke Franse gouvernante. Een deftig huis, is 10:30, dan zijn de lui naar bed. En dan laat één rol gordijn je zien de raarste silhouetten. Soms is het papa, soms is het Wim. Ook Frits en Frans zijn klanten. Maar altijd is die andere schim, de Franse gouvernante.